Live vanuit het MKB-park De Viersprong is dit IMK Business Talk. IMK Business Talk. Vandaag hebben we het over creatief financieren, want de banken die zeggen tegenwoordig vaker nee dan ja. Als je als bedrijf met een groeistuip of bedrijf die een herfinanciering nodig heeft aanklopt. Soms heb je meer dan een goed idee nodig om de banken zover te krijgen en soms kan je een fantastisch idee hebben en de banken geven toch geen sjoegen. Wat kan je dan doen? Nou, een van de oplossingen is bijvoorbeeld crowdfunding. En dat is een van de alternatieve financieringswijzen waar we het vandaag over gaan hebben. Ik heb 3 gasten aan tafel. Ze hebben allemaal hun eigen visie erop, allemaal hun eigen ervaring. Sterker nog, eentje heeft een platform dat voor crowdfunding zorgt. De andere die helpt mensen met financieringsproblemen. En de derde die is ondernemer, die had zelf financiering nodig. En zijn huisbank zei hem, sorry Henk, wij gaan je niet helpen. Dit zijn mijn gasten. Ik praat vandaag met Anne-Marie van der Lee, directeur IMK Financiering. Wat doen jullie allemaal bij IMK Financiering? Wij helpen ondernemers met het verwezenlijken van hun wensen. Mm-hmm. En elke ondernemer heeft een wens en een droom om iets te realiseren. En ook vaak een plan. En wat we dan eerst doen is goed filteren wat wil je en waarom wil je dat. En vervolgens gaan we dan kijken naar hoe kansrijk is dat. Of hoe haalbaar is dat, zo noemen we dat dan. Oftewel, kun je het betalen wat je wilt. En dan gaan we op zoek daarna naar wat is de beste financieringsoptie die er is. Ja, goed zo. Dat is een mooie goed weg. Plan maken. Ja, nee, weet je, het is een oud-Japans gezegde. Mm-hmm. En dat zegt, vision without acting is like daydreaming. But acting without vision is a nightmare. En dat is vaak wat ondernemers kennen. Want we hebben vaak ideeën die we niet durven uit te voeren. Dat blijft dan een soort dagdroom. Maar ja, als je denkt direct dingen te kunnen doen omdat je alles weet zonder daar een goed plan voor te hebben, dan kan het echt een nachtmerrie worden. Dankjewel. Ik heb ook Henk Stoete hier, eigenaar van uitvaartverzorging Boersma in Lemmer. Je hebt ook eens moeten uitbreiden en je bank zegt gewoon nee. Je komt niet eens aan tafel. Je komt niet eens aan tafel. En je hebt een idee, je hebt een plan en je wil wat financieren, je wil groter worden. En je krijgt alleen maar telefonisch contact als dat al lukt. En er wordt ergens een vinkje niet aan. En dan zou je toch denken, uitvaartverzorging, als er één business is die booming is, waar heb je altijd op klantjes kan rekenen? Ja, als je je werk goed doet, dan, als je werk goed doet, blijft dat wel doorgaan. Ja. Dat doorgaan ja. Ja. We gaan er zo verder over praten. Ja. En mijn derde gast vandaag, dat is Edwin Adams, founder en CEO van geldvoorelkaar.nl. Wat doen jullie bij geldvoorelkaar.nl? Ja, wij zorgen eigenlijk voor het alternatieve. De meneer naast me zei net, joh, ik krijg geen gehoor bij de bank. Nou, crowdfunding is 11 tot 12 jaar geleden ontstaan in Nederland. En wij financieren ondernemers met als doel hè, dat we die ondernemers kunnen helpen met hun groei, hun ambities enzovoort. Ja. Nou zijn het vaak de ondernemers erbij komen die bij de banken nee horen. Maar jij komt zelf ook uit de bankenwereld. Ja, klopt. Ik heb inderdaad bij verschillende banken gewerkt. Ik kwam daar ook achter hè, dat wij als bank toen, ook de vorige crisis, dat wij MKB minder wilden financieren. Dat was gewoon een opdracht. We gaan minder financieren. We zagen ook dat de service vanuit banken en verzekeraars minder werd. En eigenlijk een algehele ontevredenheid over de service en dienstverlening van banken. Mm. En toen hebben wij gedacht van ja, laten we ook crowdfunding naar Nederland halen. Dat was toen al bekend in de UK en de Verenigde Staten. En wij waren een van de eerste crowdfunding platforms in Nederland die vraag en aanbod van geld bij elkaar bracht. Ja. Nou ben ik blij dat ik iemand heb die de insight van de bankierenwereld kent en er ook geen geheimhouding meer over heeft. Wat is het probleem van die banken, zou ik me afvragen? Want ja, je zegt het zelf, er komen gewoon regels. Wie bedenkt die regels? Is even te maken met dat ze meer winst willen maken? Even te maken dat er geen vertrouwen is naar MKB Nederland? Wat is het probleem? Ja, het is een beetje een technisch verhaal. Enerzijds heb je het probleem van de bank zelf. Een bank die financiert vanuit het eigen vermogen. Dus een bank die loopt risico als zij krediet verstrekken aan ondernemers. Als ze niet terugbetalen, dan gaat dat ten koste van hun eigen balans. Mm-hmm. Dus op het moment dat het slecht gaat met de economie, of het is een crisis, bijvoorbeeld de coronacrisis, dan zijn ze heel erg voorzichtig. Want ja, we willen niet dat onze eigen bankbalans wordt aangetast. Ja. Daarnaast heb je allerlei regelgeving, Basel 3, Basel 4, je kent ze misschien. Nou, en dat zorgt ervoor dat banken dus ook vanuit de wetgeving terughoudend moeten zijn met financieren.
Ja, en dat betekent uiteindelijk hè, dat de rol van de bank, die wordt ja, anders dan we gewend zijn. Hè. Voorheen kon je bij de bank aan tafel kon je dingen regelen, financiering regelen. Nou, de bank die trekt zich eigenlijk terug uit die markt voor een deel. En dat betekent dus dat er een heel groot gat ontstaat. Nou, en wij spelen daar met de crowdfunding platform Geld voor Elkaar, spelen daarop in. Om op die manier toch de ondernemers te kunnen voorzien. En het bijzondere is nu ook wat je ziet, is dat spaarders worden eigenlijk nu ook hè, geweerd bij de bank. Ik kreeg pas een mailtje van de bank waarin eigenlijk stond, van, ja, kunt u niet beter ergens anders je spaargeld parkeren? Dat heb je wel heel veel, als de bank je daarvoor waarschuwt. Nou ja, in ieder geval, dat valt nog wel mee. Maar goed, ik moet in ieder geval wel bijbetalen. moet je negatieve rente betalen ja, tegenwoordig. Precies. Ja, en dat is natuurlijk heel bijzonder. Dat je dus, kijk, normaal gesproken hoort het zo te werken dat de spaarder, die krijgt rente bij de bank. De bank die zet het uit hè, bij het bedrijfsleven ja. En dat, dan is de cirkel rond. Wat je nu ziet is dat de spaarder die spaart zijn geld bij de bank, maar dat geld wordt niet uitgezet aan het bedrijfsleven. Hè. Er wordt eigenlijk een overtollige liquiditeit. Dat wordt geparkeerd ergens bij de Europese Centrale Bank. Nou, daar moet de bank voor betalen, 0,5%. En de bank zegt nu, ja, we willen eigenlijk die spaarders ook niet hebben. En ze zeggen ook van, ja, het bedrijfsleven willen wij ook minder financieren. Dus je krijgt eigenlijk een soort padstelling hè, waar we nu in zitten. Dus, en dat kunnen wij voor een deel oplossen. Ja. Oké. Nou, laten we dan bij de we hebben nu een beetje het helder hoe het allemaal werkt. Maar laten we bij het begin beginnen, Annemarie. Hoe komt de ondernemer in crowdfunding terecht? Kan je dat toelichten? Ja, dat kan ik wel toelichten. Het begint, wat ik net zei, het begint bij de ondernemer zelf en een goed haalbaarheidsonderzoek. Maar het begint bij mij ook bij de eigen verantwoordelijkheid van de ondernemer. Want je kunt een plan hebben en zeg ik wil 100% financieren bij de buren bij wijze van spreken. Ja. Hè, of dat de bank of een non-bankaire financier is. Maar je hebt natuurlijk zelf ook een stukje verantwoordelijkheid. En dat noemen ze wel eens family, friends en fools. Ik zou het family, friends en founders willen noemen, want dat vind ik wat vriendelijker. Ja, ja. En dat zijn in ieder geval de mensen die in je eerste kring zitten, die in je geloven en die in ieder geval al een stukje eigen vermogen kunnen regelen. Ja. Nou, dan heb je al in ieder geval een ander uitgangspunt. Daarnaast kan het zijn dat je een bedrijf overneemt en dat bijvoorbeeld de oude ondernemer zegt, ik laat een stukje kapitaal erin zitten. Dat hoef je niet direct terug te betalen. Nou, dat scheelt ook al voor een stuk. En daarnaast heb je nog een andere optie. Dat is een organisatie in Nederland die landelijk werkt. Die verstrekt achtergesteld kapitaal. En dat zijn de kredietunies. Nou, als je dat allemaal bij elkaar plakt, hè, wat je daar kan regelen, heb je in ieder geval al een deel van je lening voor elkaar. En dat is dan je eigen vermogen. Mm-hmm. En vervolgens ga ik met dat eigen vermogen op zoek naar de beste financier. Ja. En wat ik het mooie vind van crowdfunding, wat dat was je vraag, waarom crowdfunding? Crowdfunding is interessant voor bedrijven die bijvoorbeeld met incentives willen werken. Stel je hebt een bakkerij wat je wil openen in de buurt. En daar verkoop je hele lekkere karamelkoekjes bijvoorbeeld. Ja. De mensen in de buurt die sponsoren heel graag die bakker op het moment dat ze er ook iets voor terugkrijgen. Nou, dat noemen ze een incentive. Zo'n bakkerij kan bijvoorbeeld verzinnen dat je een bepaald percentage korting krijgt. Dat zou een optie kunnen zijn. Waardoor je sneller eigenlijk het geld uit de crowd krijgt. Ja, want mensen zijn bereid om een soort investering te doen als ze daar maar iets voor terugkrijgen. Ja, ja. En krijg je koekjes of krijg je ook geld terug op een gegeven moment? Want, Ik vind het wel leuk dat de bakker op de hoek komt, maar met koekjes alleen kan ik zelf bakken. Precies, dat is de extra en dat is de incentive. Ja. Het begint natuurlijk bij echt een lening met een rentepercentage en een aflosschema. Ja. Dus daar wordt gewoon heel serieus naar gekeken. En het wordt ook goed gewogen. De investeerders die investeren worden ook gewoon heel goed geïnformeerd. Hè? Ja. Wie is de ondernemer? Wat is het bedrijf? Waarvoor wordt de lening aangetrokken? Hoe zien de cijfers er nu uit? En wat levert het op? Hè? Stel dat je die investering doet, wat kan die ondernemer daar dan mee doen? Dus ik ben bijna net een bank aan de manier. Want ik moet eigen vermogen meebrengen. Ik moet mijn cijfers laten zien, alles. Sorry, dan zeg ik het verkeerd. Het is niet altijd zo dat je eigen vermogen moet inbrengen. Ja? Maar hoe meer je kunt laten zien, hoe makkelijker het gaat. Ja, dat was het. Ja. Is het bij jou zo gegaan? Ik denk, wat jij het op een gegeven moment, hoe ontstond jouw behoefte? De behoefte naar ons, wij hebben het idee om een nieuw uitvaartcentrum neer te gaan zetten. Mm-hmm. En die behoefte is ontstaan doordat er een kerk was waar een zaaltje bij zat, wat wel gebruikt werd voor uitvaarten. En die kerk die is verkocht door de leegloop van de kerken, was er een kerk over en dat zaaltje is ook verkocht. En nu hebben ze eigenlijk ons voor het blok gezet van, nu moeten jullie snel
wat voor jezelf gaan doen. Bedenken. Ja, want je hebt de uitvaartplek nodig waar mensen afscheid kunnen nemen. Ja, ja, en dat zijn niet alleen maar kerkelijke uitvaarten. Nee. Dat zijn ook mensen die niet kerkelijk zijn. En dat gat dat willen wij opvullen en daar lopen we al heel lang mee. Mm-hmm. Alleen door die verkoop van die kerk is dat nu wel in de stroomversnelling gekomen. Ja. En je kon het geld, kon je niet bij je eigen man krijgen? Je krijgt eigenlijk niet eens de kans om het uit te leggen. Als je een huis wil kopen, overfinancieren, helemaal geen probleem. Maar wil je iets degelijks waar je geld mee kunt verdienen neerzetten, kom je niet eens aan tafel. Hoe kan dat? Je komt uit de bankierenwereld. Help ons even weg. Hoe kan dat, Edwin? Ja, dat je niet aan tafel komt, heeft denk ik wel voornamelijk te maken met corona. Hè. Ik had pas van de week... Oké, maar dan kan je in teams komen. Ik bedoel, kom op. Ja, in die zin kan je aan tafel komen. Mm. Ja, goed, ik denk dat ze toch hebben gezegd, hè. Je ziet dat het natuurlijk zwaar gereorganiseerd wordt. Van ja, wij willen alleen maar de pareltjes, hè, of de meest kansrijke of de meest harde bedrijven financieren. Ja, en dat je dan daar gewoon lastiger aan tafel komt. Ja, maar het is een huisbank. Hij heeft een goed lopend bedrijf. Dus ik zie alle cijfers kunnen zien. Ze weten ook van in de gemeente waar hij zit, is hij de go-to man. Als er iemand doodgaat, belt iedereen meteen met Henk. Je gaat niet, come on. Nou ja, ik kan die vraag niet helemaal beantwoorden. Ja. Want ik probeer je ook niet van het woord te stellen. Maar ik ben niet verkeerd, hoor. Ja, nee, maar ik probeer in de gedachtegang van de bank te gaan. Het is natuurlijk heel raar eigenlijk. Weet je. Het is natuurlijk ook raar dat je een brief krijgt of een mailtje van joh, we hebben liever dat u ergens anders gaat sparen, hè, bij wijze van spreken. Ja, iets precies, anders geformuleerd natuurlijk, iets diplomatieker, maar het komt wel op neer. Het is natuurlijk heel raar dat banken toch zeggen tegen bepaalde klanten van willen je niet helpen. Maar goed, ik had van de week een aantal sollicitatiegesprekken met mensen die ook nog op dit moment bij de bank werken. Die zeggen, ja, wij zijn ook 3 maanden bezig om een nieuwe klant binnen te halen. Hè, aan papierwerk, aan regelgeving en toestanden. Dus ja, eigenlijk is er een soort weerstand ontstaan bij banken ook om nieuwe klanten binnen te halen. En dat is natuurlijk heel raar, want het zijn gewoon commerciële bedrijven. Je geeft door? Ja, ik heb het idee, je komt in Teams of je komt natuurlijk wel even in gesprek, maar ze kunnen ergens niet dat vinkje neerzetten. En dan kom je niet verder. Dan is er niet een manager daarboven die bij wijze van zegt van... Wat kunnen we voor overheen kijken? Ja. We kijken nog eens eventjes naar wat is de vraag nou precies. Ja, de computer, maar dat computer vinkje wordt niet aangezet en dan is het dossier gesloten. Ja. Ja. Mag ik daar een reactie op geven? Het beleid bij de banken is ook zo, dat in dit geval hebben we het hier over onroerend goed. De banken financieren ook niet meer dan 60% van een pand. En dat is gewoon het beleid wat ze hebben. En of je nou wel of niet een goed bedrijf hebt, de laatste 10-20%, want in jouw geval, je financiert echt geen 100%. Maar de laatste 10-20%, daar zeggen ze ook van, weet je jongens, wij zijn gewoon niet thuis, dat gaan we niet doen. Dat houdt het gewoon op. Ja. En dan kom je bij Edwin terecht, dan ben jij degene. Hoe gaat dat vervolgens in zijn werk, zo'n financiering? Ja, dat komt best wel bekijken. Annemarie gaf het al aan, wij willen wel graag dat een ondernemer goed voorbereid is. Hè. Dus je moet wel je businessplan maken, je moet wel kunnen laten zien dat je natuurlijk een ondernemer bent. Wij hebben een eigen afdeling, dus een aanvraag wordt bijvoorbeeld door het IMK of door een andere intermediair ingediend, of misschien ook door de ondernemer zelf. Nou, wij kijken daarnaar met onze riskmensen. Riskmensen zijn mensen die de kredieten beoordelen. En die kijken dus of het een verantwoorde financiering is. Hè. Wij willen wel de ondernemer beschermen. Ja. Maar hoe kijken jullie anders dan banken bijvoorbeeld? Want je hebt ook riskmensen, maar die kijken echt met een vergrootglas naar alles. Ja, die willen nul risk, hè? Dus dat kan ook. Je kan ook zeggen, we willen een beetje risk of een beetje meer risk. Hè? Dus daar zitten natuurlijk allemaal gradaties in. Wij kijken wat minder naar zekerheden. Hè? Banken die zeggen eigenlijk, even heel kort door de bocht, van als wij financieren, dan willen we 100% dekking hebben op de financiering. Hè? Ze willen geen risico's lopen. Nou, wij zeggen van, de crowd die wil wel bepaalde risico's lopen, tot op zekere hoogte natuurlijk. En die willen daarvoor ook een rentevergoeding hebben. Dus de crowd die investeert, die rendement maakt, die krijgt rente van de ondernemer. En die rente die moet passen bij het risico wat in zo'n project zit. Nou, daar kijken onze mensen naar. Van, joh, is het nou een start-up? Is het nou een ondernemer die heel veel jaren ervaring heeft? Hoe is het met de afloscapaciteit? In welke mate is die ondernemer in staat om de betaalverplichting te voldoen? En nou, er wordt eigenlijk een soort optelsom gemaakt van, dit is de situatie, we kunnen dit voorleggen aan de investeerders, aan de crowd, en tegen een bepaalde rentevergoeding. Nou, die rentevergoeding,
Die zorgt ervoor dat er voldoende investeerders zijn die in zo'n project Wat investeren. Is ongeveer de trendpercentage van een gemiddelde crowdfund? Dat ligt op gemiddeld, bij ons ligt het op dit moment op gemiddeld 7,5% met een bandbreedte tussen de 4 en de 9. Ja, maar goed, het komt ook natuurlijk, het zijn projecten die niet zoals bij de bank 100% gedekt zijn. Hè, dus mm-hmm. Er zit een bepaalde mate van risico in. Is ook niet erg, je krijgt er als investeerder gewoon een betere rente voor terug. Ja. Als je kijk bijvoorbeeld. Ja, maar je moet het ook betalen als uiteraard. En daarom kijken we ook naar de afvalscapaciteit. Is het verdienmodel van die ondernemer voldoende om de rente ook en aflossingen te kunnen betalen? Ja, want we willen wel dat die leningen terugbetaald worden. En de ondernemer die moet natuurlijk ook kunnen wappen, want ja, die moet ook zijn boterham eten en zijn gezin onderhouden enzovoort enzovoort. Ja, is dit echt het antwoord op? Is dit echt het antwoord op de banken die steeds maar nee zeggen? Crowdfunding echt? Ik vind het een hele goede tussenoplossing. Mm-hmm. Want heel veel starters en of bedrijven met een groeistuipje, noemde het net al, dus die is uit mijn mail gepikt. Ja, die zag ik in jouw mail staan. Dat is leuk, hè? Ja, ja. Maar ik vind hem wel leuk, want kijk, dat zijn dus juist bedrijven die op dat moment in een bepaalde levensfase zitten, maar nog niet de kans krijgen om op basis van de levensfase en hun eigen begroting, zeg maar, dat ze op dat moment nog niet de lening kunnen krijgen bij de bank. Nou, dan is het een heel, heel goed alternatief om te zeggen, waar kunnen we wel terecht? En hoe kunnen we, en dat vind ik ook het mooie aan crowdfunding, je betaalt rente, maar je betaalt ook aflossing. Dus je hebt geen aflossingsvrije hypotheek, waardoor je endless, zeg maar, in de crowd hergefinancierd wordt. Dat kan ook. We kennen dat probleem. Maar dat schiet niet op. Ja. Dus er wordt voor een periode van 3 of 5 of 7 jaar wordt er een afspraak gemaakt. Je betaalt je rente en je aflossing. En daardoor daalt ook je lening ten opzichte van bijvoorbeeld je pand of je bedrijf. En op dat moment heb je een heel andere positie waardoor je kunt herfinancieren. En dan kun je op een gegeven moment herfinancieren naar een goedkopere financier. Ja. En dan komt de bank eventueel wel weer in beeld. Dus het is een heel mooi tussenfase in de levensfase van die bank. Als je weer op die 60-65% zit, dan komt een bank weer in beeld. Dan kunnen ze misschien dat vinkje wel zetten. Dat vinkje wel voor je zetten, ja, precies. Ja. Dus je kan het ook gebruiken om het laatste stukje van de bank te krijgen. Heb jij dat ook gedaan? Of? Zo zaten wij er ook in. Zo zat je ook, dat is, we kunnen een deel zelf doen en een groot deel niet. Maar we hebben wel eigen vermogen. Dat gaan we ook inzetten. Privé gaan we ook nog ervoor tekenen. Ja. Ja, zo kom je ergens. Ja. Jullie hebben zekerheden, jullie zoeken naar zekerheden. Dat heeft me getriggerd door de volgende vraag. Ik heb een neef die wil gaan ondernemen. Ja? Hij heeft een goed idee volgens hem, maar ik ken hem. En ik weet gewoon van dat na 3 maanden gaat mijn oma bellen en zeggen van luister, ik kan het niet terugbetalen. Mm-hmm. Doe nu zo lullig, laat de jongen met rust. Ja. Hoe kan ik wel zekerheid krijgen? Kan ik dan via jullie platform zeggen van luister, ga naar Geld voor Elkaar, laten zij doen en dan zorg ik dat ik jouw project ondersteun. Is dat de idee? Ja, aardig voorbeeld. Je zou kunnen zeggen als oom of als familielid van jou luister, je kan proberen om in ieder geval via crowdfunding op te halen voor mm-hmm. financiering voor je bedrijf. Groot voordeel is dan dat het professioneel opgepakt wordt en hij moet natuurlijk met zijn plannen komen en laten zien dat hij dat klopt. Wat wil betalen. Ja. En jij kan dan als oom of als familielid kan je investeren via ons platform in zijn project. Dus je kunt, dat heeft 2 voordelen. Je laat het over aan de professionals. Je hoeft als familielid niet naar te kijken en denken van, joh, waar gaat het over? En 2, je kan wel, als je als familielid graag wil meedoen, via het platform investeren. En toch die commitment afgeven naar de familie, zeg maar, in dit geval, en een steuntje in de rug geven. Ja, want is het, want ja, je zegt ook, ga eerst in je eigen kring kijken als je voor de initiële financiering. Maar ja, dan loop je ook tegen. Hoe begeleid je mensen daarin bij IMK financieren? Ik merk dat mensen het vaak niet durven te vragen in hun eigen kring. Ja, ja, het is toch een soort van gêne of juist trots. Hè? Ja. Gêne om het te vragen aan de ene kant. Uit het verleden. Kan ook. Mm-hmm. ook. Ja, kijk, ik kan me voorstellen als je al eerder geleend hebt bij de familie en dat is niet goed gegaan. Ja, dan gaan ze het niet nog een keer doen. Nee. Zo is het ook. Ja. Ja, ik merk in mijn familie is het heel simpel. Als je wat gaat doen, dan word ik ondersteund. Ja, dus dat is een soort van gouden regel, wel help je altijd. Maar dat is natuurlijk niet in elke familie is dat standaard. Nee. En daarom is het wat ik zeg, het is mooi als het er is. Het kan schelen en dan krijg je een lagere rente. En als het er niet is, dan is het nog steeds een mogelijkheid om voor bepaalde financieringen echt tot 100% op te halen, zelfs in de crowd. En dat vind ik ook wat unieke, dat het kan. Ja,
Het is geen verplichting om familie te laten mee investeren. Dat is Nee, het is geen verplichting. Laat ik even de mensen die luisteren geruststellen. Maar kijk, vaak wat je vaak ziet als je kijkt naar levensfase, is dat in het begin wordt vaak de familie geraadpleegd. Van kan ik iets voor je lenen om de start te maken. Mm-hmm. Crowdfunding zit daarna, weet je wel. Dus we hebben de eerste soort pioniersfase, startfase. Nou, dan kan die ondernemer een beetje laten zien wat die waard is. En dan komt de crowdfunding in actie, zeg maar. Dus het is echt ook een proces wat mensen niet moeten onderschatten. Het is zo van, ik kom bij jou, ik zeg, Edwin, ik heb 10.000 nodig, en zeg, we komen halen. Nee, zo werkt het niet. Het is echt wel een proces waarin alles goed... Het is echt wel een vorm van verantwoord financieren. En je moet ook best wel goed beslaagd aan ijs komen om het geregeld te krijgen. Het is niet zo dat wij geld uitdelen voor ondernemers die een leuk plan hebben. Maar voor de rest denken van, nou ja, weet je, ik hoef alleen mijn hand maar op te houden. En het komt gewoon wel. Ja. Zo werkt het niet. Familie eerder vraagt voor een start-up dan een doorgroei. Zeker, ja. Dat gaat ook om andere vragen. Ja. Kijk, en de kapitalen die... Maar ja, over start-ups, Steven, over start-ups, daar heb je vaak ook mensen die geen beginkapitaal hebben. Nou ja, dat klopt. En die krijgen ook vaak te spreken en dan hebben ze een goed plan. En dan vraag ik, ja, wat is je eigen inbreng? Ik had van de week nog zo'n geval. Ja, geen eigen inbreng. Ik heb wel de kennis en de kunde, maar ik heb geen geld, nul. Gaat dan die de deur dicht? De deur blijft wel openstaan. Alleen we zeggen dan van, joh, luister, het is wel belangrijk dat je natuurlijk als ondernemer ook zelf een klein beetje meedoet, hè, ook financieel. En ja, dan vind ik het wel belangrijk dat er misschien een investeerder bij komt, hè, die een stukje van de aandelen misschien krijgt en die dan geld, eigen vermogen inbrengt om in ieder geval die allereerste start, om die mogelijk te maken. Want dan weten we ook gewoon vanuit onze kant, hè, dat die investeerder en een aandeelhouder misschien, dat die echt heel serieus zijn. En ook zelf, hè, als het niet goed gaat, ook een beetje pijn lijden als het niet terugbetaald wordt. Dat vinden we wel belangrijk. En meekijkt. Ja, zeker. Want Ik heb nog twee dingen die ik met jullie willen bespreken zometeen. Maar mijn regisseur gaat me nu echt niet blij met me zijn. Maar ik zie dat onze man in de Haag al klaar staat. Dus we gaan eerst even onze man in de Haag en dan gaan we dit zo meteen verder bespreken, als je het oké vindt. Maar ik ga even naar onze man in de Haag van Ondernemend Nederland. Is dit Hans Biesheuvel. Hans, goedemorgen. Of goedemiddag is het inmiddels. Ja, sorry, ik ben heel vroeg opgestaan. Goedemiddag, Jurgen. Ja. Hi. Hans, fijn dat je even weer bij ons bent. Hans, ik moet het toch even zeggen. Jij zit daar dichtbij, maar... Afgelopen dinsdag keek ik naar de persconferentie en we kregen een soort stip op de horizon. Er was licht aan het eind van de tunnel. Eind april zouden we beginnen met het heropeningsplan en dan zouden ondernemers zich weer een beetje kunnen richten op het langzaam maar zeker opengaan van de economie. Vandaag las ik de krant. Jouw vriend Mark Rutte denkt daar toch weer anders over. Het wordt nu half mei. Ja, nou ja... Dat was eigenlijk de dag daarna al duidelijk. Hè? Toen zaten natuurlijk Gombers en ook Kuipers allebei in de talkshow. De ene bij Op 1 en de andere bij Bo. En die zeiden allebei al, het is onmogelijk wat Mark Rutte gezegd heeft. Hij kan nooit gaan waarmaken. Nou, en nu twee dagen verder en dat blijkt ook zo te zijn. En daar zit op dit natuurlijk het hele zwakke punt van het kabinet. Hè? Het managen van de verwachtingen. Nou, laten we op zijn minst zeggen, dat is niet het sterkste punt op dit moment van het kabinet en de Haagse politiek. En ja, hoe moet je als ondernemer hier nou nog enige houvast uit halen? Ik sprak vanmiddag nog een ondernemer, een woningondernemer, ja, die is al 7 maanden dicht. Hè? 7 maanden. En nog steeds geen perspectief op hoe gaat het nu allemaal verder. En dan krijg je dit soort valse beloftes. Ja, dat voelt ontzettend slecht aan. Dus ik ben er heel, heel teleurgesteld over, moet ik zeggen. Ja, maar kunnen jullie als ONL nog wat doen? Kunnen jullie wat meer druk uitoefenen op Den Haag? Of dat ze uiteindelijk een keer hun verwachtingsmanagement anders gaan inrichten en misschien ook met andere partijen gaan praten dan alleen maar het OMT om te kijken als er dingen anders gedaan kunnen worden? Nou ja, we doen niet anders. Hè. Ik heb kort na de verkiezingen heb ik een brief gestuurd naar het kabinet met een voorstel voor een 3-stappenplan. We gaan nu eerst zorgen voor een goed heropeningsplan. Een goed vaccinatieplan en een herstelplan voor de economie. Ik kijk ook goed naar de schulden van ondernemers, want daar moet echt een oplossing voor komen. Nou, ik heb erover met Rutte gesproken, met Hoekstra, met Bas van 't Woud, minister van Economische Zaken, met staatssecretaris Velbrief van Financiën. Die zeggen allemaal, je hebt volkomen gelijk, dit is precies wat we moeten doen. Alleen, het gebeurt niet. En ja, waar het in zit, het onderlinge vertrouwen is niet goed, hè? Dat weten we allemaal. Het onderlinge vertrouwen is niet best. Het CDA heeft het heel moeilijk op dit moment, ook binnen de fractie. Rutte ligt zelf onder vuur. Het is rommelig, we hebben een demissionair kabinet. De ChristenUnie heeft zijn handen er weer niet meer afgetrokken. Het is echt gewoon een beetje chaotisch.
En er is niemand op dit moment de baas. Niemand slaat de vuist op tafel en zegt, dit gaan we doen. En dat hebben we wel met z'n allen op dit moment nodig. Ja. Ik laat hopen dat ze gauw tot hun zinnen komen in elk geval. En dat de formatie een beetje vlot getrokken wordt. Want dat zit ook, wat je zegt, helemaal muurvast. Iets anders, als we het toch over ondernemers hebben. We hebben het vandaag over financieren hier zo. Je ziet dat heel wat ondernemers ook buiten de boot vallen. Omdat ze net niet voldoen aan bepaalde eisen. Of net iets niet goed in orde hebben. Waardoor ze niet voor al de regelingen. Nu is er een soort veegplan is er ontstaan. Om die mensen die buiten de boot vallen toch mee te slepen in het net. Kan je me even uitleggen wat dat precies inhoudt? Ja, als je vanaf het begin van de crisis. Hè, dus zeg maar vorig jaar maart. Zijn er natuurlijk heel snel een aantal regelingen opgetuigd, onder andere de TOZO-regelingen. Dat is een inkomensondersteuning voor vooral ZZP'ers. Die wordt door gemeenten uitgevoerd. Er zijn 350 gemeenten ongeveer in Nederland die voeren dat uit. Het lastige is dat men echt heel erg naar de kleine lettertjes van de regeling handelt. En niet in de geest van de regeling. Dat zet ik altijd ondernemers. Ja, die hebben. Ik heb een paar ondernemers die ken ik, die waren ziek in 2019. Ja, die hadden geen omzet, omdat ze in een ziekenhuisbed lagen. En dan wordt dan gewoon gezegd, ja, u heeft geen referentieomzet, dus u krijgt gewoon de TOZO-vergoeding niet. Of er is iets met het adres. Er zijn allerlei kleine details die dan het tegenhouden dat je die regeling krijgt. Nou, dat is misschien als iets 3 of 4 weken duurt, zoals men vorig jaar dacht aan het begin van de pandemie, misschien nog wat te accepteren, maar niet als iets nu al bijna 1,5 jaar duurt en mensen totaal aan de grond zitten. Dus er is nu gelukkig een actie opgestart om al die mensen, niet alleen naar de letter, maar ook naar de geest van de regeling, toch die vergoeding te geven. Maar goed, ook hier is snelheid heel belangrijk, want ja, het moet door heel veel gemeenten opgepakt worden. En de ene gemeente heeft er wel capaciteit voor, de andere niet. De ene is meer bereid om flexibel te zijn dan de ander. Dus het blijft een hele zwakke structuur eigenlijk die er is om dit soort regelingen uit te voeren. Maar goed, er is in ieder geval aandacht voor. Dat is een stap voorwaarts. Wij blijven er bovenop zitten om te zorgen dat zoveel mogelijk ondernemers daadwerkelijk nu de vergoeding krijgen waar ze gewoon recht op hebben. Oké, nou Hans, dankjewel. Over 2 weken hoop ik je weer te zien. Heel veel succes. Ik zou zeggen, geef ze van katoen daar. En als een strenge schoolmeester af en toe een draai om de oren, zou onze politici ook helpen om weer street te denken misschien. Dus dankjewel. We doen niet anders. Tot over 2 weken weer. Okay. Dat was onze eigen Hans Biesheuvel van Ondernemend Nederland. Maar even terug naar onze kwestie. Want als we de mensen die buiten de boot vallen, mensen die allerlei problemen hebben met hun schulden, niet kunnen betalen. Zou crowdfunding het antwoord kunnen zijn op de coronacrisis, op de problemen? Of is het juist niet daarvoor bedoeld? Nou ja, voor een deel wel. Kijk, wij kunnen helaas met crowdfunding niet alle problemen oplossen. Laten we dat even duidelijk maken. Het zou mooi zijn, maar dat lukt niet. Er is heel veel geld in de markt, hoor ik steeds. Gratis geld uitdelen misschien, maar nee, dat doen we niet. Ja. Kijk, wij hebben wel geprobeerd ook om, wat Hans Biesheuvel net zei, ook in te spelen op de regelingen die de overheid beschikbaar stelt. Dat is ook gelukt. We hebben een accreditatie van RVO. En wij kunnen de BMKBC-regeling toepassen. Nou ja, wat is dat dan? Ja, precies, ja. Er zijn natuurlijk ondernemers die best wel veel, hè, die door corona getroffen zijn. Hè, want ze worden verplicht om een winkel dicht te doen, het restaurant dicht te doen, enzovoort. Ja. We weten dat. Nou, die ondernemers die kunnen dat aantonen dat ze daar problemen door hebben ondervonden. En wij kunnen dan ook met hulp van RVO, van de overheid, met een stukje staatsgarantie, die ondernemers financieren. Punt is wel, zegt Hans net ook, hè, dat er moet track record zijn. Er moet dus ervaring zijn uit 2019 dat die bedrijven wel toen gezond waren. Gezond in de zin dat ze toen operationeel waren en ook omzet draaiden enzovoort. Nou, als daar aan voldaan wordt, hè, dus ze kunnen laten zien, joh, in 2019 hebben wij gewoon goed gedraaid. Dan kunnen wij dus met behulp van de crowd, hè, van investeerders en een staatsgarantie van de overheid kunnen wij die ondernemers financieren. Dus een overbruggingskrediet kan je ze mee. Bijvoorbeeld, ja. En totdat corona weer voorbij is, althans de maatregelen. En op die manier kunnen wij dus wel ondernemers helpen. Maar ja, wat Hans ook zegt, ja, er zijn meerdere regelingen. En het is van belang dat die ondernemers van alle regelingen die er zijn optimaal gebruik kunnen maken. En wij voorzien een stukje daarvan.
Ja. Jouw branche heeft niet zo te lijden onder de coronacrisis. Maar zie je wel dat er... Want ja, het heeft natuurlijk ook ketens, want er zijn dingen die minder... Je hebt minder kopjes koffie die je verkoopt bijvoorbeeld nu. Want ja, ze mogen maar met 50 bij zo'n uitvaart zijn. Ja. Merk je dat ook, dat je ook dan zeg maar het bemoeilijkt om je verhaal kloppend te maken? Nee, niet zozeer. Mm-hmm. Dat is niet de core business wat het mens maakt. Het totaalplaatje, de uren die je erin steekt... Daar halen wij onze marge uit. Ja. Maar ja, inderdaad, de totaalnota van een uitvaart, die is een stuk naar beneden gegaan. Een stuk naar beneden gegaan. Er worden minder kopjes koffie, minder broodjes, maar ook minder kaarten verstuurd. De crowdfunding heeft ook een beetje het, moet je zeggen, door een bericht van het AFM laatst is er naar buiten gekomen over boekenrentes die er komen, bepaalde platformen. Ik wil even voor de duidelijkheid zeggen dat daar valt Edwin zijn platform absoluut niet onder, laat me dat beginnen duidelijk te maken. Maar kan je dat even toelichten? Welke platformen zijn dat wel? Want jij zit natuurlijk ook te kijken waar je wel of niet... Nou, dit gaat meer over de flitskredieten, zeg maar. Mm-hmm. Dus de brieven die je in de brievenbus krijgt... waarop staat, gefeliciteerd ondernemer, u mag 250.000 euro bij ons lenen. Ja, ik ben bij de miljonair geworden. En je mag ook een rente betalen van 8% of 9% erbij. Ja, maar ja, even. En wanneer je terugbetaalt, dat zie je dan alweer. Nou, dat... er zijn, als je bijvoorbeeld... Factoring is een heel goed instrument, maar als je ervan uitgaat, zo, het zijn we doorgerekend op een jaar. Dat is factoring? Sorry, factoring is, ik stuur jou een factuur voor mijn diensten. En jij zegt, nou, ik moet even kijken wanneer ik hem betaal, maar ik betaal hem voorlopig niet. Nou, dan heb ik een probleem als ondernemer. Ja, uiteraard. Hè? Ik zou die factuur, zou ik naar een maatschappij hebben kunnen sturen en zeggen, kun je mij alvast een percentage van die factuur boeken op mijn rekening? Ja. Dat hele systeem heet factoring. Sorry dat ik het niet heb uitgelegd. Nee, dat is erg. Ik bedoel, ik wist het al, maar ik denk dat zullen altijd kijkers zijn die het niet begrepen. Daarom, dat is handig. Ja. Nou, een gemiddelde factormaatschappij die houdt een bepaald percentage in van een factuur. Ja. Nou, als we in deze berekening, en daarom zijn die percentages slaan ook echt helemaal nergens op. In deze berekening is er van uitgegaan dat een factuur in plaats van normaal 4 tot 6 weken, dat die een jaar lang uitstaat. Ja. Logisch, hè? Dat dan het rentepercentage gaat, ineens idioot hoog is. Nou ja, dat is een van de voorbeelden. Dus de flitskredieten en factor wat verkeerd is doorgerekend. En ik vind dat gewoon heel erg jammer voor een branche waar eigenlijk twee kleine dingen eruit gelicht zijn, wat eigenlijk helemaal niets te maken heeft met de rest. Want jullie zeggen al gewoon onder toezicht gewoon, neem ik aan, toch? Het bijzondere van het rapport, over het hebben we ook vragen gehad van de AFM, we hebben meegewerkt aan het onderzoek. Kijk, het is een beetje ongenuanceerd in beeld gekomen. Hè. Er wordt gezegd, de nieuwe financiers, de alternatieve financiers, die hanteren boekenrentes. Ja. En de hele sector, die wordt op één hoop gegooid. Ja. Maar dat weten we in Nederland, dat doen we heel graag. Ja, dat is makkelijk, hè. Maar onjuist. Hè. Dus wat Annemarie ook zegt, er zijn bepaalde flitskredietverstrekkers, die rekenen inderdaad heel veel kosten mee. En die kosten, die kan je dus ook als rente zien. Hè. Dat heet dan effectief rente. En die zijn extreem hoog. Ja, daar nemen we afstand van. Hè. Als je kijkt naar de crowdfunding sector, die staan onder toezicht. Is eigenlijk goed geregeld. Er komt ook aanvullende wetgeving aan eind van het jaar. Dus ik vind eigenlijk dat die sector crowdfunding goed gereguleerd is op dit moment. Kan natuurlijk allemaal nog beter. Gaan we ook doen. Wat kan beter? Nou, kijk, er zijn een paar beperkingen. Een van de beperkingen is bijvoorbeeld dat... Een investeerder die mag maar 80.000 euro investeren in projecten via crowdfunding. Dat is natuurlijk heel raar, want als jij morgen bitcoin koopt voor een paar ton, er is niemand die tegen jou zegt, joh, wat doe je nou? Wat doe je nou? Zeker niet als je Elon Musk heet, maar nee, precies. Dan krijg je gewoon voor 1,5 miljard kopen. Ja, die krijgt geen vraag van de bank van, joh, hoe zit dat nou? Nou, wat je ziet is dat er meer duidelijkheid nog kan gegeven worden in bepaalde pitches. Hè. Dus wij maken een pitch voor de ondernemer waarin staat wat hij doet. Nou ja, daar kan je natuurlijk bepaalde dingen... in aanvullen om dat nog beter te doen. Ja. Wat je ook ziet is dat er beperking is tot 2,5 miljoen als het gaat om verstrekking vanuit crowdfunding. Je mag maar 2,5 miljoen verstrekken aan een bedrijf. Nou ja, er zijn bedrijven die hebben hogere kredietbehoeftes. Nou, het is een beetje raar dat je daar dan niet in mag voorzien. Hè. Dus er zijn een aantal dingen die beter kunnen en daar werken we als sector ook aan. Hè. We zijn ook aangesloten bij de stichting MKB Financieren. Mm-hmm. Nou, de platforms die daar aangesloten zijn... Daar durf ik ook wel van te zeggen dat die gewoon echt wel een huiswerk op orde hebben. Hoeveel doen jullie aan kredieten ongeveer per jaar? Wij hebben tot nu toe iets van 265 miljoen aan krediet verstrekt.
En dat is dus niet per jaar, maar dat is over de startdatum vanaf ongeveer 2011, 2012. En wij doen ongeveer 50 tot 75 miljoen per jaar wat wij verstrekken. Maar wat is de gemiddelde zeg maar, hoogte of fluctueert dat heel erg? Ja, het fluctueert. We hebben projecten van 2,5 miljoen, maar ook van 10.000 euro bijvoorbeeld. Ja, dus we kijken natuurlijk heel erg naar wat de kredietbehoefte is van het bedrijf. Maar het gemiddelde zit ongeveer op 2 ton. En dat is wat gangbaar is. Ja. Ja, als ondernemer, hè, dus je ziet dat je hier geholpen wordt via Annemarie, ben je bij een ander platform gekomen, maar die heeft je ook geholpen. Zie dit nou als een trend in deze tijd, of zie je het echt als iets wat gaat gebeuren dat in de toekomst gewoon niet meer weg te denken is als ondernemer? Nou, ik hoor nu net dat het weer gereguleerd gaat worden. En dan denk ik bij mezelf, als de overheid zich er maar niet te veel mee gaat bemoeien, want dan gaan we zometeen weer al die vinkjes krijgen. Dat vinkje niet aangezet kan worden. Ja. Maar dit is wel de oplossing. Maar ik vind het gewoon raar dat banken gewoon iets echt wat bij de westerse maatschappij hoort. Een bank, de kantoren gaan allemaal dicht. Ik vind het is heel raar. Ja, het, ja, echt heel raar. Jij zit midden in die financiële wereld. Hoe zie jij de toekomst? Gaan de crowdfunders op een gegeven moment worden dat de platforms waar je investeringen moet gaan doen? Want de banken die laten het steeds meer afweten. Nou, het is bekend dat de banken al veel minder kredieten hebben verstrekt dan de crowdfunders de afgelopen 5 jaar. En ik denk dat dit trend alleen maar doorgaat. Die gaat voorlopig komen daar niet vanaf. Ja. Oké. We hebben nog even wat we kunnen bespreken hierover. Ja. Maar we gaan zo meteen ga ik jullie vragen om jullie tips en tricks. Wat je kan doen als je financiering zoekt. Ja. Wat ik eerst wil doen is even gaan naar wat vragen die we binnen hebben gekregen van onze kijkers en luisteraars over crowdfunding. Dit zijn de... Ja, en dan begin ik met de eerste, die is van Evert. En Evert vraagt, ik ben bezig met het opzetten van een bedrijf in elektrische voertuigen, waaronder een bakfiets en een minimook en scooters. Maar we leveren ook kitcars. Het bedrijf Los Dos Amigos is gevestigd in Aspe-regio Alicante, Spanje. Graag kom ik in contact met geïnteresseerden om het een en ander uit te leggen. Kan je vanuit het Nederlands platform ook iets in Spanje bijvoorbeeld opzetten? Zou Evert ook bij jullie terecht kunnen of zeg je van nee, dan moet je echt in Spanje naar een platform zoeken? Nou ja, goed, ik zou wel in instantie aanraden om in Spanje een platform te zoeken. Omdat je dan ook de lokale investeerders die bedrijven misschien kennen kan laten aanhaken aan de lokale markt. Hè, want die bakfietsen gaan waarschijnlijk ook in Spanje verkocht worden. En dan is het leuk om die incentive en de marketingacties te meenemen om daar te doen. Ja. Dus het is wel zo, hè, wat ik net zei, er komt Europese wetgeving aan eind van dit jaar. En dat maakt het ook voor ons makkelijker om projecten in het buitenland te doen. Hè. Dus, en andersom ook, hè, we kunnen ook... buitenlandse platforms verwachten die in Nederland in de markt gaan opereren. Dus die Europese markt die wordt groter en breder. En we zien dat ook als een verdere professionalisatie van de crowdfunding sector. Exactly, maar op dit moment kunnen wij het trouwens niet doen. Hè. Dus op het moment dat we iemand uit Spanje krijgen en we zien aan registratie dat hij in Spanje is geregistreerd in de Kamer van Koophandel Spanje, dan doen wij het op dit moment nog niet. Nee. Ja. Je mag het niet of je doet het niet? Ik mag het denk ik wel, maar ik doe het niet, omdat ik heel lastig vanuit Nederland kan inschatten hoe de markt in Spanje precies eruit ziet. Ja. En we willen wel graag die ondernemer wel aan tafel hebben dus. Ja, dus precies. En dat wordt wat lastig vanuit Spanje, zeg maar. Ja, ja duidelijk. De volgende vraag komt van Peggy. Peggy Smelen zegt, ik heb een vraag over mijn situatie. Ik kom net niet aan de voorwaarden van de hoogte van de vaste lasten, 3.000 per kwartaal. Mijn verhuurder van mijn kantoor heeft al januari en februari dit jaar 50% korting op de huur gecompenseerd. En ik kan dit niet nog één keer doen. Zijn er ook andere wegen? Zou Peggy bijvoorbeeld in aanmerking kunnen komen voor crowdfunding? Ik denk dat Peggy het hier over de tegemoetkoming vaste lasten heeft. Dat vermoed ik als ik die bedragen hoor. Het zou kunnen dat Peggy wel nog in aanmerking komt voor een KKC-krediet bijvoorbeeld. Dat is ook een corona-gerelateerd krediet, waar ook de RVO de accreditatie voor heeft afgegeven. En ik vermoed dat het om wat kleinere bedragen gaat en dat dan op die manier zou kunnen. Oké. Hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, kijk, als er inderdaad een sprake is van een huurachterstand of een mogelijke huurachterstand in de toekomst, dan is dat lastig te crowdfunden. Hè. Ik zou dan toch eerst aanbevelen van kijk eerst naar inderdaad alle regelingen die er zijn vanuit de overheid, zijn die al optimaal benut?
Dat ook het veegplan wat eraan komt van de ONL. Ja. Dus als je net buiten de boord valt. Ja, en ik kan me voorstellen dat je dan beter met je huurder kan praten. Voor je luister, er komt een plan aan, het veegplan. Ik verwacht dat ik misschien dan op binnen een aantal weken hopelijk geld krijg. Dus geven we daar nog 2 maanden respect. Ja, zo, weet je, dat is denk ik wat effectiever dan dat je een crowdfundingactie gaat opstarten. Dat is duidelijk. Je ziet ook heel wat crowdfunds die plaatsvinden voor sociale doelen. Mensen die behandelingen nodig hebben. Mensen die naar het buitenland moeten omdat ze een medische behandeling hier niet kunnen krijgen. Je hebt ook mensen die zeggen, ik moet mijn huis aanpassen omdat ik heb een kind met een handicap of zo. Ik heb daar een lening voor gehad. Iemand die had zo'n mail gestuurd heeft de lening aangegaan om wat te doen. Nu is het kind overleden en ze kunnen het huis, kunnen ze niet afmaken zoals het is. Kan iemand voor zoiets op die manier ook voor crowdfunding in... Of bij jullie terecht? Of zeg je tegen dat zijn meer de sociale platforms? Ja, bij ons niet. Hè. Wij zijn er echt voor het MKB en voor investeerders. En dat is een beetje het nadeel van het woordje crowdfunding af en toe. Hè. Wij zitten hardcore MKB, hè, gewoon bedrijfsfinancieringen. Ja. Maar je hebt ook crowdfunding wat wij dan donatie-crowdfunding noemen. Dus het geven aan goede doelen. Ja. En daar valt het meer onder. Hè. Dus er zijn best wel veel ook crowdfunding platforms in Nederland die goede doelen verzorgen. Of kunst en cultuur. Ja, dat is allemaal wat wij niet doen. En op die manier kan je toch een beroep doen aan de crowd. Maar dan zit het meer in de giftvraag of het helpen. Ja. En niet zozeer als het gaat om echte financiering. Oké, maar dan kijk ik naar business to business, business incentives. Ja. En dan moet ik toch naar jou kijken. Wat voor incentives geef jij vanuit een uitvaartonderneming of uitvaartverzorging aan je crowdfunders? Stabiliteit. Wij hebben een goed lopend bedrijf. Mm-hmm. En... daar kan ik gewoon in zeggen van, jongens... Maar die incentives zijn vaak dat je iets extra's geeft, toch? Dus dat je iets erbij doet. Ja, dat hoeft niet altijd dus. Want ik kan me voorstellen dat je kan zeggen van, als je bij mij een keer naar de begrafenis komt... Nee, niet elk bedrijf is daar geschikt voor. Ja, daarom. Ik bedoel, in dit geval zal het lastig zijn. Dan hebben we het over dat koekje aan het begin. Kijk, in Lemmer, waar wij zitten, daar is nu die mogelijkheid niet meer. Van een uitvaartcentrum. Dus je creëert wij bieden dat voor inwoners van Lemmer en omgeving. Ja. Dat is op zich wel een hele grote incentive dat je in elk geval nu de omgeving daar mee kan doen. Ja. Dus zo kan je dat ook zien. Het is denk ik ook wel even belangrijk. Hè. Kijk, niet alle bedrijven kunnen incentive verstrekken. Hè. Kijk, als wij een staalbedrijf financieren, dat gaat niet. Dan kan je zeggen, je krijgt een kilo staal erbij. Hè, maar dat gaat nergens over natuurlijk. Nee. Hè. Dus, niet alle bedrijven die zijn geschikt voor een incentive. Is ook niet erg, het hoeft ook niet. Maar als je in de consumermarkt opereert, je hebt bijvoorbeeld een horecabedrijf en je bent dadelijk weer open. Ja. En je kan bijvoorbeeld de investeerder uitnodigen voor een kop koffie en een iets lekkers erbij. Ja. Dan heb je wel gelijk traffic in je zaak, weet je. Ja. Het is ook een soort van promotie dan. Ja, dat. En naam zijn bekendheid. En je hebt ook direct gewoon geld in de kassa. Het is ook omzet. Ja, maar het is geen verplichting. Hè? De ondernemers hoeven niet bang te zijn dat ze iets moeten weggeven. Nee, als ze daar niet toe in staat zijn omdat ze gewoon in een heel andere business zitten. Ja. Ja, dat hoeft dat ook niet. Oké. Nee. We gaan even naar ons laatste onderdeel. En dat zijn de tips en tricks. En dan vind ik het altijd leuk om met de ervaringsdeskundige te beginnen. Henk, wat is jouw belangrijkste tip? Want tricks, dat valt erbij. Maar wat is jouw belangrijkste tip voor ondernemers die in jouw positie zitten? Want net wat we allemaal hebben, er zijn zoveel vooroordelen over crowdfunding. Ga eerst bij jezelf goed na en met je zakenpartner of in mijn geval met mijn vrouw. Gaan we dit doen? Gaan we ervoor? Ga het zelf uitdenken, proberen. Daar kom je niet uit. En ga dan iemand die er verstand van heeft... inschakelen. Bijvoorbeeld het IMK die een haalbaarheidsonderzoek doet, die jou zelf ook met de voetjes op de grond zet, dat je het niet te rooskleurig allemaal inschat. En dan komt wat uit en dan kun je zeggen van we gaan door of we doen het niet. We doen het niet. Ja. Maar altijd eerst goed die reflectie naar jezelf toe. Dat is absoluut belangrijk. Annemarie? Ja, blijf creatief. Dus kijk wat er is in je omgeving en zorg dat je de juiste mensen om je heen hebt. Ja. Ja, zowel privé als zakelijk. Oké. En nog tot slot. Een stukje praktijkervaring. Belangrijk is voor de ondernemers dat ze goed voorbereid zijn. Hè. Dus denk inderdaad na over je plannen. Schrijf ze goed op. Zoek inderdaad eventueel hulp bij het IMK of een ander intermediair. Om je te helpen met voorbereiden. Het is natuurlijk vaak wel een beetje specialistisch werk om het businessplan
handjes en voetjes te geven, maar zorg ervoor dat je wel dat doet. Want als je dat niet doet, dan wordt het voor ons heel lastig om je te helpen. Nou, daarnaast wil ik ook nog een tip voor investeerders, hè, want we hebben niet alleen geldnemers, hè, ondernemers, maar we hebben ook investeerders die uiteindelijk het geld investeren in projecten. Ja, kijk goed naar waar je geld in stopt. Hè. Zorg ervoor dat je je geld goed spreidt en doe dat met geld wat je niet alle minuten weer nodig hebt. Want als het geld in het project zit, ja, zit het vaak voor een paar jaar in het project en dan duurt het even. Dan duurt het even voordat je dat terug kan krijgen. Precies, ja. En die BMKBC-regeling, ja, dat geeft natuurlijk ook een beetje zekerheid voor de mensen die geld schieten, zeg maar. Ja, precies. De investeerder die in een project investeert waar BMKBC-regeling op van toepassing is, die krijgt 67,5% garantie op zijn inleg. Dus dat is toch een aanzienlijk deel wat je dan gedekt hebt. Vaak geeft die ondernemer dan ook nog aanvullende zekerheid. Dus dat zijn hele veilige investeringen eigenlijk. Als je 10 jaar op de bank laat, ben je meer kwijt. Nou ja, dan moet je in ieder geval ieder jaar 0,5% betalen. Plus dan nog de verborgen kosten. De verborgen kosten die erbij komen. Voor het betaalverkeer. Ja, dan krijg je een brief. Wij zijn blij dat u klant bent en u mag ons betalen. Ja, precies. Nou, lieve mensen. Wat ik hier aan heb toe te voegen is dat ik zeg van kijk, we leven in een tijd met uitdagingen. Een tijd van, waar je echt creatief moet blijven. En Annemarie zei het ook zo mooi. Blijf vooral creatief. Dus van mij uit wil ik u ook aanraden, lieve mensen. Blijf creatief. Dit is een waanzinnige manier om je financiering op orde te krijgen. Maar ga niet zomaar naar any platform en denken dat het goed is. Zoek wel eentje die goed geregistreerd staat. En kom eerst even naar het IMK. Bel Annemarie of een van onze andere mensen bij Financiering. Maar ik zou zeggen, begin met haar, want zij weet er echt heel veel van. Bel Annemarie en maak samen een plan en kijk samen naar welk platform je het beste kan gaan. Want uiteindelijk zijn we er ook maar omdat we het beste voor hebben met de ondernemers in Nederland. Samen kunnen we doen, ook uit deze crisis komen. Ik wens jullie een fantastisch weekend. En ik zou zeggen, als je geen geld hebt, ga even met de pet rond bij je buren. Dat is ook een manier van crowdfunding om aan een biertje te komen. Tot over 2 weken. Live vanuit het MKB Park De Viersprong is dit IMK Business Talk.